belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het nieuwe nationale embleem van Curaçao is gisteren bekendgemaakt op het Brionplein. Het ontwerp Mi País, Mi Orgullo van Adresetti Monart heeft gewonnen. De commissie, die speciaal werd samengesteld voor het nieuwe embleem, laat weten dat in het winnende ontwerp alle elementen naar voren komen. De brug, de kleuren, de vlag en de trots op Curaçao. Voor het nieuwe embleem werden meer dan 200 ontwerpen ingediend. 2 weken geleden arresteerde de politie van Curaçao 2 eigen agenten. Het ging om een man en een vrouw die werkzaam zijn op het departement dat verantwoordelijk is voor het verlenen van vergunningen voor wapens en evenementen. De mannelijke agent moet voorlopig nog vast blijven zitten. De vrouwelijke agent kreeg onlangs te horen dat ze in afwachting van de zaak naar huis mag. 6 Venezolanen in de leeftijd van 21 tot 46 jaar stonden onlangs voor de rechter in verband met de import van 700 kilo drugs. Ze worden ook verdacht van het proberen binnen te voeren van wapens en kogels. De zaak is nu pro forma behandeld, maar de rechter wil nog uitgebreid onderzoek laten doen. En daarom staat de zaak pas weer op 1 februari volgend jaar op de rol. Nadat ze vele jaren de gezichten van het Curaçaose stembureau waren, zijn Pacheco Reumer en Charles Dorrego opgestapt als voorzitter en vicevoorzitter van de Consejo Supremo Electoral. Het stembureau nam onlangs afscheid van de voorzitter en de vicevoorzitter en gaat nu verder op zoek naar vervangers van de twee. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você tracita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een eigenaar van een minimarket op de Rooseveltweg is gisteren gewond geraakt bij een overval. 2 gemaskerde mannen kwamen binnen met een wapen, schoten op de eigenaar en gingen er vandoor met geld en alcohol. Ook namen ze een heel rek met accu's mee in hun auto. De politie onderzoekt de zaak. De politie heeft dit weekend mensen aangehouden in het verkeer. Een motorrijder reed op de weg naar Westpunt ter hoogte van Gato tegen een aankomende auto aan. Daarbij raakte de passagier op zijn motor gewond en moest naar het ziekenhuis worden gebracht. De man had naar alle waarschijnlijkheid te veel gedronken en is opgepakt. 2 jonge mannen zijn opgepakt omdat ze op de Aruba-straat een stopteken van de politie negeerden. Ze probeerden weg te komen, maar veroorzaakten daarbij een ongeluk. Ook die 2 zitten vast en de politie heeft de zaak in onderzoek. Curaçao vierde gisteren 10-10-10 en dat deed het onder meer met een groots concert op het Brionplein als eerbetoon aan Seth Wright, een van de bekendste en beste zangers van Curaçao. Heel veel artiesten zongen nummers van Seth Wright en er waren veel mensen op afgekomen. Ook werd het concert live op de verschillende televisiestations uitgezonden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.